Goedemorgen iedereen, welkom bij het ochtendnieuws. Ik ben jouw gastheer Amanda. Laten wij eerst een blik werpen op het international nieuws. Ondanks het feit dat de meeste Chinezen dan geen christenen, heeft kerstperiode steeds populairder geworden. Voor de meeste Chinezen betekent nog religieus feest of gelegenheid voor familiefeesten. In plaats daarvan, het is een tijd om te ontspannen met vrienden, een tijd om te winkelen en het is vooral een tijd voor romantiek. Veel peddlers en winkeliers namen deze gelegenheid om geld te verdienen. Veel supermarkten openen vandaag eerder hun deuren. Inkoopstress om 7:30 in de winkelcentrum en staden worden over. Kort geleden is hier een bierdrinkwedstrijd gehouden in het centrum van Arnhem. Waar studenten vandaan hebben meegedaan. Een team van 2001 Chinese student heeft de wedstrijd gewonnen. Goedemorgen, ik ben Jamie en ik spreek nu met een van de studenten van het winnend team. Wat vond je van de wedstrijd? Ik vond het een hele leuke wedstrijd en ik denk dat dit soort wedstrijden een goede manier zijn voor studenten om elkaar beter te leren kennen. Het helpt het studentenleven opbouwen. Daarbij niet alle de deelnemers, maar ook het publiek heeft een leuke dag gehad. Iedereen heeft zich vermaakt. Dan hebben we een blik werpen op het sportnieuws. Amsterdam Arena uitgegroeid tot een van Europa's meest innovatieve stadium. Amsterdam Arena zou worden geïnstalleerd op het dak van 4200 ook dit jaar, waarin Zonnepath wat verkomt op 270 gezinnen per jaar en elektriciteit produceren. Dat Zonnepath in het jaar dat in een vast posttij wordt geïnstalleerd te worden geïnternet kan net worden beplaatst naar het dat uit hem invloed heeft op de toekomst. Dan hebben we nu een overzicht van het weer de komende dagen. Vandaag wordt bewolkt met lichte regen of motregen. De minimumtemperatuur ligt tussen de 6 en 8 graden. De maximumtemperatuur tussen de 9 en 11 graden. In volgende uren het blijft wisselend tot zwart bewolkt met lokaal soms wat licht regen of aanbouw. Als je uitgaat, vergeet dan niet je paraplu of regenjas nemen. Morgen lost de mist later in de ochtend op en zijn er perioden toen de middagtemperatuur blijft bij een graad of 5 steken.